Ik had het niet verwacht. Dat hoor je ook een beetje te zeggen, geloof ik. Maar het is ook echt zo, want ik was altijd in de veronderstelling dat als je echt zo'n Michelinster wil halen, dan zul je andere keuzes moeten maken. En dat wij elkaar hier nu treffen, Michelin en ons restaurant, dat is eigenlijk heel bijzonder. Het belangrijkste is dat wij als mantra hanteren minder beesten en meer planten. Dus ons menu wordt gedomineerd door gerechten die gebaseerd zijn op planten. En dat is toch anders dan wat je vaak ziet in het hogere segment. Een voedselbos, voor de mensen die dat nog niet weten, is een principe van landbouw. Revolutionair, gebaseerd op meerjarige planten in relatie tot elkaar. En daarmee doet het een bos na. En dat betekent dat je niks hoeft te doen. Het groeit elk jaar en de bonen moeten elk jaar vruchtbaren en de oogsten nemen toe. En dat dan ook voor honderden jaren. Een inspiratie zijn voor de collega's, voor de vakmerk. We zitten helemaal dicht. We konden niet een initiatief bedenken wat ons echt goed past. En toen dachten we, dan gaan we maar in winterslaap. Maar dan moet dit toch wel een enorme opsteker zijn. Dit is enorm fijn voor het humeur, want dat was lastig om dat goed te houden. Maar een dag als vandaag doet dat allemaal vergeten.